Er zullen net volle Nederlanders wezen die nog nooit een vakantie op een watereiland viert hebben. Vlieland, Schielge, het Ameland, Schiermonnikoog binnen gebieden dat het vaak tilt van de toeristen. In de zomervakantie zijn er zelfs volle meer toeristen als inwoners. Haast al deze inwoners verdienen haar breed mooie toerisme. Dat is nou net hier langzaam. De skiernis van alle fjouwer Frieske watereilanden begon hier oors. De meesten leven van de landbouw, zeevisserij en de walvisjacht. Van Schielge komt zelfs de vroodverneemde walvisjager Willem Barends. Van de landbouw, visserij, de jacht en nou het toerisme hadden eilanders altijd goed leven gekend. Maar ze wennen vanzelfs altijd wel op een eiland. Op haarzelfs. Zo kon elk eiland zijn eigen taal en zijn eigen specifieke kenmerken ontwikkelen, maar een eigen klederdracht en eigen meubels. Toerisme is een verschijnsel dat pas ontstaan koe doet de meesten het heel iets beter krijgen. Voor hinnen, want pak een beet 100 jaar verlien, gaan alleen de alderrijksten zo nou en dan op vakantie. Gewone meesten konden dat heel dan net betalen. Ze bleven gewoon thuis. Of gaan in de zomer even bij familie uit van huis. Zo om het jaar 1800 heen beginnen nieuwsgierige meesten hield niet meer de Waardzee uit te steken om eens op die eilanden te zien. Ze rijdt je diep onder de indruk van die mooie dun en die brede strand. Ik meesten niet haar interesseren voor cultuur zetten naar de eilanden. Liek als Joost Hiddes Halbertsma, een verneemd samler van alles wat met de Friese cultuur te maken had. Halbertsma en zijn meesken binnen zo min of meer de eerste toeristen. Cultuurtoeristen. Maar het is net alleen de cultuur en de natuur die de meesken loont. Het is vooral ook de zoute zeelucht. Ze denken dat die zoen en goed voor haar is. De worden, gelven de 19e eeuw, echte vakantiekolonies oprichten. Wellnesscentra, zo we nou zeggen. Toeristen worden dan nog keurig een badgasten neemt. Stedske bleeknoorskes kunnen je mooi op krijften komen. De verneemde Ljouwerter dichter Jan Jacob Slauerhoff, longpatiënt, brengt wekenlang terug in de zinnen van Vlieland. Stadig ontwikkelen de Watereilanden haar populaire vakantieplakken. Eerst voor een lietsgroepje rieke meesken. Later vooral ook voor schreeuwers en kunstenaars die het haar inspireren lieten door de boeiende natuur. Een soort schilders komen naar de eilanden. Maar ook de Jong-Frieske Mierskip, een groep meesken onder leiding van Douwe Kalma die het literatuur bestudeert en schreeuwt. Maar het toerisme komt pas goed op stoom na de Tweede Wereldoorlog. Elke keer krijgt het nou vlug beter en hield dit meer meesken kinderen op vakantie. Vooral voor de Friezen binnen de Watereilanden fantastisch. Vlakbij, maar toch heel oors als thuis. Maar ook zo Duitsers, gek op stroom en wetter, vinden het paad naar het water. Zo'n die tijd had het toerisme hem heel iets verder ontwikkelen. Op alle Watereilanden. Er binnen grote campings, hotels en recreatieparken te vinden. En er is haast geen inwoner die het net op die verstoren wijze maar je toerisme te krijgen had. Het binnen nog altijd de duinen en het strand die als een magneet op een vakantiegangers werken. Maar ook de prachtige natuurgebieden die het op alle eilanden te vinden binnen. En hoewel de laatste jaren vakantiegangers hield het makkelijker naar het buitenland te vliegen, binnen de Watereilanden nog altijd vlakbij. Vlieland, Schielge, het Ameland en Skier binnen echte vakantiecentra.